afstandsschot van Friso Bode. 4-6 door opnieuw een doelpunt van Jim Snel. Hij wilde in 6-8 door. Zeven, 9 door Ilona van der Berg. Het is 12-14 opnieuw Marjolein Kroon. Maar zij hebben Ilona van der Berg 12-15. Met 16. Nu wel een goal van Femke Faber, 15-16. Brett Malthuis scoort 15-17. Derde doelpunt van Erwin Zwart, hij maakt 16-17. (16-18) door Cedric Fabriek. Team
21. Ilona van der Berg scoort 24. Maar Erwin Schwartz scoort zijn vijfde en maakt de stand 24-21. En ook voor Marjolein Kroon, nummer 5. Zij scoort 25-21. Remy van Oosten maakt 25-23. Marjolein Kroon maakt 26-24. De score van Ilona van der Berg, die was teruggewisseld bij 26-25. Door Stijn Hoekstra. Door Friesland Molen. Nu heeft iedereen gescoord bij LJK 30-26 door Julian Bosma. Jana van der Vorst. De volgende wedstrijd van LJK is volgende week zaterdagavond 3 december om 8 uur uit in Koopsterdijk tegen